It's business time. It's business. It's business time. Ja, het is nou nog hartstikke rustig hier op de bedrijvencontactdagen in het WTC in Ljouwert. Maar aanstaan barst het los, want er moet natuurlijk volop handelen en netwerken worden. Maar hoe zit het uit met het Fries bij deze bedrijven? Oh yeah. It's business time. It's business time. Ken je hem de Praat maar Fries campagne? Jawel, want ik heb mijn button net op. Meestal hebben wij al de button op. Ja, dat zit in jou nou, hè? Nou, ik zit nou krijg dat eerst nog. Ik heb hem hierbij volgens mij, dus dat doe ik hem haast nog. Maar die hebben we. Kunnen we dat ik even checken of? Nou, wel wat ik weet natuurlijk. It's business time. It's business. It's business time. Wij halen je wel even niet op. I know what you're trying to say. You're trying to say it's time for business. It's business time. Ooh, it's business. We hebben dat hele al in roem om de button op te halen. Maar hij is er. Ja. Ik voel me echt fit. Super. Nou, hey joh, we hebben een button. Ik heb weer een button. En hopen dat het ik wat opsmiet, joh. Nou, vast wel. Als mijn Fries praten bloot, dan komt het. Ja. It's business time. It's business time. It's business. It's business time. I know what you're trying to say. You're trying to say it's time for business. It's business time. Ooh, it's business. It's business time. Ja, je bedrijf heet Speak of Speak. Ik heb er al eens even nog nooit gedacht, hoe moet ik het uitspreken? Nou, heel veel mensen die denken natuurlijk voortnaars onder het Engelse speak. Dat is Ja. ook uw naam. Ja. Maar het is heel aardig hoe het begint, want het is wel begonnen met speak. Want we hier in twee bedrijven, dat wie chill. Ja. En toen moest er een bedrijf bij komen en dan moesten we een naam voor gaan. Ja. En dat bedrijf dat wie onderdeel van dat chill. Ja, dan hoeft het net zo heel Dat is lang speak, te denken. logisch. Dat is speak. Ja. En dan is het Engelse speak. En hoe we ze natuurlijk ook profileren. Ja, dat is in die zin een prachtige naam. We hebben aan de ene kant heel wat bezig met communicatie, uw vak. Maar aan de andere kant, uw aankomst net verloren. Nee. Maar ja, we hadden wel over dik 20 professionals die eigenlijk al uit Friesland wij komen. Maar dan is het toch juist een uitdaging om het gewoon lekker als speak te houden? Ja, maar ja, als je internationale ambities hebt. En ja, die hebben toch wel wat. Dan is het toch echt heel goed om een duidelijke naam te hebben die past bij je werk. Hadden we hier nou eens van meidje Speak maar Friesk. Lijkt het je dat wat? Die wie wel heel aardig geweest, hè? Ja toch? Ja. Ja. Maar neemt ze genoeg om maar praat maar Friesk, maar die ik bij je op het bedrijf hing je? Die mag zeker bij ons op bedrijf heen. Oké, nou die voor die. Ja, en dan wil ik natuurlijk nog wel even een beetje op deze tafel omgriemen, want ik ben wel een beetje onder de indruk van dit naaie techniekje. Daar is het van bedoeld. It's business time. It's business time. It's business. It's business time. I know what you're trying to say. You're trying to say it's time for business. It's business time. Ooh, it's business. It's business time. In hoeverre zette je hem de BCD Del als een Friesk evenement? Nou, we zetten wel deel dat het in Friesland is, het evenement hier in Ljouwert in het noorden. Maar we willen wel heel Nederland erbij beloeken, zeg maar. Het is net dat het alleen van Friesland is. En nou ja, we hebben uw internetsite dus dan eigenlijk vertaald naar het Fries. En dat is vooral omdat het grootste pad is wel Fries ondernemers. En we zien dat het nou elke keer wel steeds meer van boet naar komt, zeg maar. En nou ja, we hebben daarom de site dus wel in het Fries, want 94% die wil dat toch wel in het Fries lezen. Je had een vertrouwd gevoel voor de meesten van dit ben wij hebben bij elkaar. En ja. Schön bij het organiseren van dit evenement ik naar je oren netwerkbeurzen in Nederland? Ja, dat doen we wel natuurlijk. Altijd schön wat oren nekdoggen en hoe dat gaat en altijd nog naar je ding. Hè. Maar we merken heel erg dat wij wel vooruit rennen in deze branche, zeg maar. Dat, Oren je weer? Of laat ik het oorzetten, bestaat er oren je weer bij? Ik ben de volgende keer weer bij. Ja. It's business time. It's business time. It's business. It's business time. I know what you're trying to say. You're trying to say it's time for business. It's business time. Ooh, it's business. It's business time.
Ja, Saskia Toor. De Frieslandbank hoeft in principe geen introductie te hebben. Dat is natuurlijk zo'n groot bedrijf. Maar het heet Frieslandbank. En in hoeverre dogge je wat maar dat Fries kwijzen? Wij vinden het Fries zijn en het Fries houden van onze naam en de dingen die we doen heel belangrijk. We merken ook dat heel veel klanten dat belangrijk vinden, omdat er toch heel snel gedacht wordt aan nuchterheid, een beetje voet op de grond blijven staan. Nou, dat proberen wij als bank ook te doen. We vinden dat klanten zich bij ons thuis moeten voelen. Dus we hebben zoveel mogelijk collega's, met name in Friesland, die het Fries spreken en verstaan. Speelt het ook een rol bij sollicitaties, dat mensen wel Fries praten kennen? Nee, dat is niet een criterium bij ons. Dat is geen eis waarop iemand aangenomen wordt. Maar zoals ik al zei, in bepaalde functies vinden wij het wel belangrijk. En met name bij de service desk, waar klanten telefonisch te woord worden gestaan. En bij onze kantoren in Friesland is het heel praktisch wanneer klanten en medewerkers dezelfde taal spreken. Ja, we hier al die posters zien. Dat is een poster met Fries kinderen erop. Broeken je hem die posters alleen nog maar in Friesland of streel je hem dat ik uit in de rest van Nederland? Ja, die gebruiken we in het hele land. Die hebben we ook in onze advertentiecampagne bijvoorbeeld gebruikt door het hele land. En we merken dat met name die met het Friese paard, dat heel veel mensen die prachtig vinden. We hebben toen hij nieuw was heel veel verzoeken gehad om die posters aan te leveren. En ja, we merken toch dat aanslaat. Bedankt voor dit gesprek en hopelijk heb je hem een soort handel om het gaan met te zitten. It's business. It's business time. I know what you're trying to say. You're trying to say it's time for business. It's business time. Nou, Maarten Fries, ik zit hier op de bedrijvencontactdagen voor goed. Ik heb er nog een netwerkje west in het Mooiwaring. You know when I'm down to my socks, it's time for business. That's why they call business.